Suraj Sahadeulal, voorzitter van de FOSOF, die is ernstig teleurgesteld in de houding van PLO-voorzitter John Mahadev Singh. Nu, bijkans 2 weken voor de verkiezingen, is er helaas wederom niets bewerkstelligd voor de particuliere lijnbushouders. Wij voeren nu naar het vraaggesprek met Suraj Sahadeulal, FOSOF-voorzitter. Wat is de laatste update wanneer het aankomt op de particuliere bussector en daarmee ook wanneer het aankomt op de uitbetalingen? Ja, goeiedag meneer Ganes, goeiedag kijkers. Het is in deze inderdaad, we hebben de laatste dagen heel wat ontwikkelingen meegemaakt. En we hebben gezien dat de bushouders sinds februari tot gisteren, ze hebben 10 keren geprotesteerd voor PLO-kantoor. Maar met betrekking tot de 3 eisen wat ze hadden gesteld, er is niets van terechtgekomen. En we zien nu dat de voorzitter van de PLO gisteren een gesprek had gehad met de commissie vanuit het ministerie van OWTC. En voordat hij naar daartoe is gegaan, heeft hij via een ander medium gezegd van we kijken indien we niet eruit komen wat er dan zal plaatsvinden. Alsof hij het al wist dat men niet eruit zou komen. En het lijkt me in deze echt dat het een opgezette zaak was, want hij heeft daarbij geen enkel bushouders meegenomen tijdens die onderhandeling. Hij en een zogenaamde adviseur is meegegaan. Een adviseur die niet eens ooit misschien een fles met olie heeft verkocht, maar hij is de adviseur van de PLO. Dus ik weet niet wat voor adviseur hij heeft, maar ze zijn binnen geweest. En nadat hij terug is geweest, heeft hij gezegd van kijk, we komen niet eruit met de commissie, want er zijn heel wat componenten die onderbouwd moeten worden voor het tot stand brengen van een tariefsaanpassing. Maar hij kan tot de dag van vandaag geen enkel van die componenten kenbaar maken via de media. Hij heeft ook niet de kostencalculatie kenbaar gemaakt via de media, maar hij komt niet eruit. En hij geeft als bondsvoorzitter, ik weet niet wat voor bondsvoorzitter deze Mahadev Singh is, aan de regering een week voor de verkiezing geeft hij de minister van OWT een ultimatum van een week. Hoe serieus moeten wij nou deze man nemen? Het is nu overduidelijk dat de PLO onder één hoedje speelt met de regering. Ja, want je kan onmogelijk een regering... Kijk, ik moet erom lachen. Het is belachelijk, man. Toch een week voor de verkiezing ga je het minister ultimatum stellen voor het aanpassen van de tarieven. Zo werkt dat denk ik niet, meneer Ganes. We hebben nog steeds achterstallige gelden van 1 kwartaal 2020. Over de sociale vergoeding van die lockdown wordt er helemaal niets gesproken. En nu is er die aanpassing die aan de orde moet komen, want we zijn jarig ondergewaardeerd. De koers is nu al dicht bij de 16, 17 SRD. En die jongens willen een aanpassing van 8,50. Ik weet niet wat voor componenten hij nu moet gaan onderbouwen voor een aanpassing wat wij voorgesteld hebben als bushouders op een koers van 8,50. Indien we op een koers van 15, 16 de berekening gaan hanteren, dan komt de stadsstress dicht bij de 6, 7 SRD. En de samenleving gaat dat niet kunnen permitteren. Dat wat die bushouders gevraagd hebben is een schappelijk bedrag. En kijk, ten aanzien van die COVID-situatie, meneer Ganes. Hij heeft ook een blunder gemaakt gisteren tijdens een interview via de media. Hij zegt van dat de regering heeft gevraagd dat wij met 12 mensen kunnen rijden of niet. En of er een vergoeding aan de orde moet komen. Hij zegt van nee, we gaan niet met 12 mensen rijden. We gaan rijden of we gaan niet rijden. En in deze is er ook gezegd, indien wij met die 12 mensen gaan rijden, dat er toch chauffeurs gaan zijn die bussen vol gaan met passagiers gaan ze toelaten en dat een probleem met zich gaat meebrengen en dat die chauffeurs dan in problemen gaat komen met de regering en de regering met de chauffeur en dat de vergunning ingetrokken gaat worden. Mijn god, we zien in deze dat zowel de regering als de PLO vastzit met vastgeroeste denksystemen. Men kan niet out of the box gaan denken. De WHO heeft richtlijnen gegeven. Mensen die griepverschijnselen hebben en die loopneus hebben, je moet thuis blijven. Daarmee heb je 95% van de epidemiegevaar kunnen voorkomen. 5% indien je op straat gaat, je gaat naar scholen, je gaat openbaar vervoer gebruik maken, je gaat naar markten, ziekenhuis, maak gebruik van een mondkapje. Er is een COVID-management team, ze houden elke week een persconferentie, maar er is tot de dag van vandaag geen enkele wetgeving die erop kan wijzen hoe jij als burger jouw eigen gezondheid voor jouw eigen verantwoordelijkheid gesteld moet worden. Want jij bent verplicht daarvoor. Ik ben niet verplicht verantwoordelijk voor jouw eigen gezondheid. En dat moet je tot stand gaan brengen middels een wetgeving. Ja, als je gebruik gaat maken van bepaalde diensten, dat je verplicht een mondkapje moet dragen. En zo is het ook bij de openbaar vervoer. Indien je in die bussen komt, je moet gebruik maken van jouw mondkapje. En
ook de chauffeurs, indien je gaat zeggen van dat je de hele dag met geld bezig is, je moet je ontsmettingsmiddel bij je hebben en dat je van tijd tot tijd je handen gaat ontsmetten. En dan kunnen we zo het openbaar vervoer gaan normaliseren en dat wij normaal over kunnen gaan tot de orde van de dag. Maar je zegt het gewoon van, we gaan rijden of we gaan niet rijden. 2 maanden, zij hebben die jongens niet gereden. Ja, er is een lockdown ingesteld. Scholen, markten, niks gaat open. Hoe gaan die mensen uitkomen? Er is een wet gemaakt om alleen een 400 miljoen aan een kant te zetten. Maar indien als deze processen zo beginnen te lopen, toch, en als je ziet van dat mensen toch een beetje krap zitten, dan had je als regering bijvoorbeeld groeperingen die je nu 1000 SRD wil gaan geven, zou je 500 SRD geven. Groeperingen die je 1500 zou geven, zou je 750 geven. En dan had je de helft van het bedrag wat je hebt vrij laten stellen via middels een wetsgoedkeuring, had je 200 miljoen kunnen besparen. Maar zie hoe deze mensen vastgeroet zijn in bepaalde denksystemen. En men laat in deze gewoon de samenleving een ronde leiden. Dat kan niet, dat mag niet. En COVID is een normaal situatie. Die virus die gaat voor altijd blijven als alle andere virussen. Maar we moeten nu overgaan tot de orde van de dag. Hoe wij zaken kunnen normaliseren. En als we zien dat het gevaar in de wereld een beetje aan het rustiger wordt. En dat het afneemt. Dan kan je in deze dan bijvoorbeeld het verplicht stellen voor gebruik van mondkapje en zo. Dat je die dingen gaat een beetje versoepelen. Maar wat zien we hier in Suriname? Je wordt gewoon thuis gehouden 2 maanden lang zonder inkomen en er komt geen enkele sociale vergoeding aan de orde. Dat kan niet zo doorgaan. We zien in deze dat de regering visieloos werkt en de PLO die is al lang een visieloze organisatie. Want nooit hebben ze hun visie kenbaar gemaakt waarvoor ze eigenlijk staan als organisatie. Wat is hun visie? Wat is hun missie? Nooit is dat kenbaar gemaakt. Kijk, in deze is er ook, meneer Genis, dat wij geen concrete voorstellen zien vanuit de kant van de huidige gesprekspartner die er is naar de kant van de regering toe. En het is ook in deze dat wij ook heel wat zaken missen met betrekking tot de eisen van de bushouders. En men kan geen concreet voorstellen, concrete antwoorden geven wat de eigenlijk bushouders allemaal willen. En het geeft in deze aan dat PLO gefaald heeft. Helemaal. Ze hebben niets kunnen betekenen voor de bushouders. Die eisen die ze hadden, er is niks van bewerkstelligd. Sociale vergoeding, die komt ook niet maar aan de orde. En ten aanzien van de tariefsaanpassing, wat ik er nu al weet, men gaat nooit die 385 willen geven aan de PLO. Want men weet hoe die bushouders zijn. En de regering weet ook, indien de regering met een 50 cent al gaat inkomen, gaan die jongens als straaljagers gaan ze beginnen te gaan rijden. Dus men weet waarmee ze te maken hebben en men probeert dat geheel ding een beetje op een lange baan te schuiven, zodat men moe wordt van het wachten en uiteindelijk als ze iets jou gaat geven, al is het niet dat gewenste bedrag wat we willen, dan men weet van jij gaat gewoon dat heel ding openbarsten en men gaat gewoon beginnen te rijden. Dat is die hele opzet. En de PLO werkt mee met de regering. En de bushouders moeten in deze inzien. En het is in deze de rol van de bushouders zelf voor wat ze allemaal willen. Want indien jullie zulke handelingen gaat toelaten, dan gaat men altijd een loopje met jou willen nemen, toch? En ten aanzien van die aanpassingen, het is echt dringend dat het aan de orde moet komen. Maar ik denk van niet dat nu voor de verkiezing dat haalbaar is. Men speelt een politiek spelletje ermee. En ik had altijd ervoor gewaarschuwd. En nu dat het te laat is, probeert men te schreeuwen en te zeggen van dat het niet kan. Maar het is al te laat. Het is de PLO die ervoor heeft gezorgd dat vandaag de dag de bushouders jaren ondergewaardeerd zijn. En dat men geen juiste tarieven heeft bij ons openbaar vervoer.